Statig, geconcentreerd staat ze erbij. Klein aanloopje, toch pasjes terug. En dan gaat ze. Inspringen, beethouden. Oeh! Dat is het eerste. Mooie pasjes terug, aanloopje. Het ziet er goed uit, dames en heren. Goed geconcentreerd, inspringen, beethouden, beethouden. Hey, netjes en uitspringen. Oeh, jammer van die voet naar achteren. Gelukkig. Net als haar zusje, die komt straks. Goeie aanloop, mooie snelheid, mooi de wacht op het touw terugkomt. Prima uitvoering. Ja, oeh. Dat is daar. Wat kan zij vanavond? Oh, perfecte techniek. Over het water heen uitspringen. Oeh. Even dames en heren, 5 jaar. En dan heb je toch wel lef dat je hier tussen die grote jongens gewoon meedoet met het slingerraad in de 34 editie. Oh! De helft van de loopplank mee. Oh! Van de schans. Ja. Neemt er ieder risico, dat is goed. Spring erin, hou hem mee. En uitspringen. Het publiek. Hoor eens even aan. Mark Bijmers, zoon van Freddy Bijmersburg, kom aan. Goed getimed ook, jongens. Oh, wat is het jammer. Hij is atletisch, hij springt goed in. Nee. En hij lacht nu al. En dan moet hij nog springen. Hij is geconcentreerd nu in één keer. Goeie aanloop. Dus hier worden de standen natuurlijk wel even met elkaar vergeleken. En die is 13 jaar. En als we kijken naar de boorden, daar houden we van. En dat vinden we mooi. En je doet gewoon een sprong. Het is super doorgedraaid. Maar kijk eens, die loopt snel. Oh, dat doe je goed daarom. Oh, dat is ook een prima sprong. Goed mogelijk te maken. En hij is op het plan hoor. Dit is een Hania. En die zijn gedreven en die willen altijd winnen. Die willen altijd winnen. En dat doet hij. Oh. Dus laat maar zien jongen wat jij kan. Goed geconcentreerd. Dat is goed dat er iets kan geloven. Dat is prima Alexander hoor. En erover. Ja, en het moet vooral van het slingerrad komen. Ja, laat het publiek zien jongen hoe het kan. Hij is 15 jaar. En het is gewoon een keurige sprong. Oh ja, wat doe je nou? Hij moet krogen wie je bent toch? Ja, nee, hij is een entertainer.